de Gerência AWE, nosso invitado está Ben Terhar, uma pessoa que quer estacionar algum luna na Bonaire como militar. De tempo ele tem recuerdo não hopi interessante. Na segunda parte de herência nossa papia AWE, com Andrea Francês, que tem 94 anos de idade. Quizás esta é a última pessoa na Bonaire que ainda está uma cigarrilha com candela de boca. Vakantie op Bonaire, maar dit is het eerste contact met Bonaire. Ik heb begrepen, in 1950 was je op Bonaire als militair. Als militair? Ja, ja, hoe kwam dat? Hoe kwam dat? Ja. Wij lagen op Hato en dan was het een beetje te druk met steden en landen voor oefeningen. En toen moest ons squadron 2 van de MLD was dat, en die moest naar Bonaire. En daar hebben we hier een hele poos gezeten. Hoe lang weet ik niet meer precies, of dat een paar maanden was of 3 maanden. Maar in ieder geval, we hebben het hier heel erg leuk gehad. Goede ontvangst. Maar nou ben ik hier weer teruggekomen. Maar ik ken het helemaal haast niet meer terug. Hoe was Bonaire in die tijd? Bonaire was een leuk eiland toen. Rustig. Weinig auto's. Ene straat. In Kralendijk. Wat het nu die binnenstad is hier, of binnenplaatsje. Maar verder was er allemaal, het waren allemaal zandweggetjes, hè. En dan moesten we water halen. Voor ons onderkomen. In Rincon. Dus er was geen waterleiding in die tijd? Nee. Nee, maar water moesten we halen in Rincon. Met een brandweerauto, die hadden we ook meegebracht. En een radio aan, die deed dienst als verkeerstoren. En dan hadden wij op het vliegveld hier het onderhoud aan die vliegtuigen om te laten blijven vliegen. En er is er nog een keer een crash geweest. Kun je iets vertellen over die crash? Ja, hij kwam een beetje te veel met de neus naar voren en nu raakte niet met de propeller de startbaan. Met de stijgen of landen? Met landen. Met landen, ja. Ja, en daar hebben we ook nog een foto van. En ja, en toen kwam ik mensen tegen. Is er geen problemen opgeleverd voor jullie? Nee, geen problemen. Gelukkig niet. En toen hebben we nog kennis gemaakt met mensen in het dorp hier van Willemstad. Hele lieve mensen waren dat. En dat meisje heet Mida. En daar had ik een fotootje van gekregen, want dan is nodig mij ook wel eens uit om te komen eten. En toen had ik een keer soep gekregen. En toen zei die moeder tegen mij, weet je wat je nou gegeten hebt? Ik zei, nou ik weet niet, maar het was wel lekker. Het was schildpaddensoep. Nou, dan had ik voor het eerst van mijn leven schildpaddensoep gehad. Heerlijk was dat. En die dochter, Mida, die heb ik wel op scout gehad. Want die was 2 jaar. En dat was heel gezellig. En dan was er ook nog een man in huis. En die heette Jan. Achternaam weet ik ook niet meer. En die was oorlogsvrijwilliger geweest. In het Amerikaanse leger. Maar die had ook in Maastricht gezeten. Maastricht bevrijd. En daar heb ik toen ook nog veel mee gepraat. Een hele aardige man was dat. Maar daar weet ik ook niet meer wie of dat is. Er waren wel een paar Jans. Maar daar ben ik nog niet helemaal achter, wie of dat nou is. En dan vanavond dan hebben we ook nog een contactavond van de Harley Davidsons Club. En daar ben ik ook uitgenodigd. En daar ga ik dan ook nog eens even kijken hoe het daar is. Maar in die tijd had je contact met meer Bonaireaanse families? Jawel, maar die ken ik niet meer. Ik weet niet meer wie dat zijn allemaal natuurlijk. Dat weet ik niet meer. Ja, het is zo lang geleden.
Dus ze vergeet je een hoop. En ik had ook wel een heleboel namen opgeschreven van mensen. Ook met een meisje waar ik een beetje een vriendschap mee had. Maar in de loop der jaren, toen ik uit huis ging bij mijn ouders, had ik dat allemaal in een koffer. En toen is mijn moeder aan het schoonmaken geweest en toen wou ik het een keer kijken of het er allemaal nog was. Want had ik ook logboeken van vliegen en zo. Daar kon ik dan zien hoeveel uren gevlogen had en van het onderhoud van vliegtuigen. Was allemaal weg. Dus die namen ben ik allemaal kwijtgeraakt. Alleen dat fotootje van dat meisje, dat had ik. En zodoende ben ik er toch nog weer achter gekomen via de krant hier extra. Wie of dat was. En daar heb ik nu ook contact mee. Heel leuk. Hoe hebben zij gereageerd? U zegt? Hoe hebben ze gereageerd, die familie? Fantastisch. Die moeder ook. We hebben elkaar omhelst. Ik ken haar gelijk weer terug. En zij mij ook. Ja, dat was heel leuk. Zij is nu 77. En ik ben dan nog 74, ik word 75. Maar, en dat dochtertje, nou, dat is nu ook een getrouwde vrouw, hè, met kinderen. Met hoeveel man zaten jullie hier op Bonaire? Als ik het goed heb, met 23 of 25 man zaten we hier. En Wat was jouw functie? Ik was vliegtuigmonteur, mechanicien. En nou, onderhoud van vliegtuigen. En die vliegtuigen die er waren Fireflies van de marine. En daar was 2 persoons. 1 voor de piloot en 1 voor een waarnemer. Maar als je met een vliegtuig van Curaçao kwam, dan moest je ook wel eens mee op de plaats van een waarnemer. Heb ik toen ook nog een keertje mee geweest. 2 keer zoiets. Om dat vliegtuig te onderhouden. Waar je mee ging. Want als dat vliegtuig landde, moest je ook weer getankt worden en nagekeken worden of die nog weer mocht vliegen. Enzovoort. Ja. Hoeveel vliegtuigen hadden jullie hier? Als ik het me kan herinneren, 6. Precies het aantal weet ik niet, maar ik dacht van 6. Fireflies. Dus ze waren gewoon hier op Bonaire gestationeerd gedurende die... Gestationeerd, ja. En van hieruit maken ze vluchten. Oefeningen. Tot hoe ver van Bonaire of? Ja, dat weet ik ook niet precies hoor. Wie er al boven zee hier in die omstreken. En ze vlogen ook een paar keer, als ik het goed heb, naar Florida. Zijn ze geweest, ja. En naar Curaçao gingen ze ook nog wel eens heen. Maar voor de rest waren ze hier, ja. Die op het vliegveld vroeger in die tijd, hoe was het? Met de drukte zoals nu? Een klein gebouwtje, meer was er niet. En ene strip. En het schijnt dat is van de Amerikanen geweest toen in die tijd. Ons onderkomen ook. Als ik van vliegveld afkwam, lag het dan aan de rechterkant, vlak voor het dorp. Daar was ons onderkomen. Er was ook geen sanitair, tenminste geen toiletten. Hoe deden jullie dat? Er was een gootje daarachter. En er zaten gaten in en daar moest je je behoeftes doen. En zo deden we dat. En 's morgens als we wakker werden, dan liepen we hier naar het strand toe, daar tegenover. En dat was een zandstrand en dan sprongen we het water in. Zo deden we dat. Ja, heel leuk. Hebben jullie ook een kok meegenomen? Nee, geen officieel, wel een ziekenbroeder. Maar we moesten om de beurten koken. Ja, dat was ook allemaal aanwezig, dat spul. Want dat was schijnbaar nog van de Amerikanen. Ja, uit die tijd. Er zat hier ook een Duitser, heer Meijer. En die heeft bij ons de foto's gemaakt. En die had ook een winkeltje hier in het dorp. Zoals ik me kan herinneren. En die heeft zich hier verder goed gered, want die was van een onderzeeboot afgekomen die getorpedeerd is. Een gevangene en meneer Koning. Ja, hartstikke goed. Maar Meijer weet ik zeker. Want dat heeft hij ons zelf verteld. Hij was ook vaak bij ons. En een zoontje van de dominee, die, nou ja, voor zo'n jongens van die leeftijd van een jaar of 8, 9, dat was natuurlijk sensatie. Vliegtuigen. En die was ook veel bij ons. Kan ik me heel goed herinneren. Ja. Die trok ook veel met ons op. En het was een hele sensatie als we water moesten halen in Rinkom, want dan moesten we helemaal, ja, er was geen weg. Een officiële weg was er niet. Meer allemaal zand, koraalriffen en cactussen.
Maar die auto kon er wel tegen, want dat was een hele grote. Een hele grote wielen. Dat ging goed. Als jullie water haalden uit Rincon, hoe lang deed je over het water? Nou, daar stond een hele grote... ja, dat was meer zo'n groot vat. Heel groot vat, die stond op palen. En daar werd het water in gedaan. En daar konden we ons dan ook mee douchen. Dan hadden ze zo gemaakt dat je iets los kon trekken en dan kwam er water uit. Op het vliegveld was er ander verkeer, vliegverkeer of niet zoveel in die tijd? Heel weinig, heel weinig. Prins Bernhard was toen ook in die tijd hier. Die heeft toen zo'n koetwielreis gemaakt naar Zuid-Amerika. En die kwam, als hij dan ergens vrij afnam, dan kwam hij hierheen met de DC-3, Dakota. En dan ging hij meestal naar Klein Bonaire met Sonderman. Dat was een privévlieger. En dan gingen ze daar duiken, denk ik. Ja. Hele geschikte man. Ja. Dat was toch een leuke tijd. En dat was een hele leuke tijd voor ons. En dat, om nooit te vergeten. Je hebt het ook nooit vergeten? Nooit vergeten, nooit. Ben je daarom weer op Bonaire geweest? Ik ben ook een keer hier weer teruggekomen en dat had ik al veel eerder willen doen. Maar mijn vrouw die is nu 7 jaar overleden aan kanker. Maar ze is 18 jaar ziek geweest. En ze zei dan wel eens tegen mij, toen wou ik ook al eens weer hierheen, ga maar eens alleen. Het is helemaal niet erg als je dat doet. Ik zei, nee, dat doe ik niet. Ik ga niet alleen. Toen ze zo ziek was. En na die tijd, zoals nu, heb ik mijn dochter meegenomen. Ik heb gevraagd of ze mee wou en ze wou al mee. Dus, en dat was heel leuk. En we hebben hier een hele fijne vakantie. We zijn eerst een week op Aruba geweest. En we zijn nu een week hier en vanavond gaan we weer terug naar Holland. Dat is veranderd in vergelijking met die tijd? Toen ik hier terugkwam, ik kende praktisch niks meer terug. Ook de bebouwing, er is zoveel bijgebouwd. Dat was toen niet. Er waren ook huisjes bij van golfplaten. Waar de mensen wonen, dat weet ik ook nog. Ja. Maar echte huizen, heel weinig. Heel weinig. Ja, maar mensen waren zeer amicaal. Tegen ons ook. En we werden overal bij betrokken. Met een oostfeest zijn we geweest. Was ook heel leuk. We hebben veel schik gehad. Wie was jullie commandant hier? Als ik het goed heb, Helfrich. Dat was een neef van de grote Helfrich. En dat was een luitenant de zeevlieger, Helfrich. En dan had je ook nog een ander verschil. Meneer Poelblom, een hele bekende vlieger. En Lozi. En nog een sergeantvlieger. Sommer. Als ik het goed heb. En Van Leeuwen. Sergeant van Puffelen. Dat was onze baas een beetje. Van de technische afdeling. Sergeant van Puffelen. Dan hadden we nog een verkeersleider. Die naam ben ik vergeten. Al die namen weet ik niet meer precies. Wie er allemaal bij waren. De oefeningen waren ze overdag of was het Overdag. was geen verlichting in die tijd no? op die airport, op die vliegveld? Of toch? Nee, volgens mij niet. Nee, we zijn s'avonds nooit op het vliegveld geweest, dat weet ik wel. Meestal 's morgens, Hoe laat begonnen jullie? een uur of 8 in die tijd. En 's middags jullie weer een poosje fiesta. Nou, ook toen, ja. En als die vliegtuigen dan weer terugkwamen van oefeningen, dan moesten ze weer opvangen. En kijken of alles nog weer goed was. Onderhoud. Ja, we hadden een heel prettig leven. Die vliegtuigen behoorden ze bij de Karel Doorman? Of, Die hoorden bij de Karel Doorman. Ja, dus je hebt ook op de Karel Doorman gevaren dus? Ja. Dan zijn we ook nog mee naar Jamaica geweest, Barbados, Tahiti, Dominicaanse Republiek. Sint Maarten zijn we ook nog geweest. Vlak voordat we weer teruggingen naar Nederland, gingen we met de Karel Doorman via Sint Maarten en mochten we het laatste keer nog zwemmen. En Sint Maarten, dat was praktisch helemaal niks.
Want toen mochten we vanuit de sloepen, want ik kon niet te kort aan de kust komen, voor de diepgang schijnbaar. En toen onderweg mochten we eraf springen van die sloepen. En toen zwommen we naar het strand toe. Dus Bonaire was eigenlijk beter ontwikkeld dan Sint Maarten in die tijd? Ja, volgens mij wel, ja. Karel Doorman, dat is toch een belangrijk schip in die tijd? In die tijd was het, dat was een heel belangrijk schip. We oefenen ook veel met de Amerikanen. En schijnbaar dat die boot een beetje te duur is geworden voor Nederland. Want later hebben ze hem overgedragen aan Argentinië. Ja. En die vliegtuigen die we hadden we ook nog de Hawker Sea Fury. Ook een hele beroemde jager, een van de snelste propellervliegtuigen die ze ooit gemaakt hebben. Die vloog, als ik het goed heb, 850 kilometer kruissnelheid. Was ook een prachtig toestel. Maar hier waren we met Fireflies. En die lijkt een beetje van buitenaf op een Spitfire. Daar leek die op. Heel leuk. Ja. En dat was mijn lust en mijn leven. Vliegtuigen. Ja. Was hij een beroepsmilitair of? Beroepsmilitair, ja. Tot welke leeftijd ben je in dienst geweest? 17. Moest 18 worden. Ben ik in dienst gekomen. Ja. Tot 45 jaar of zo? Nee. 6 jaar. Tot 3. Ja, tot 53. Was heel leuk. Ja. En komt u terug op Bonaire of niet? Dat is wel de bedoeling. Als ik gezond blijf, dan kom ik hier weer terug. Maar in de wintermaanden. Want het weer is hier fantastisch. En dat doet een heleboel ook goed voor een mens. Voor de botjes op leeftijd. Ja, beter als die regen en wind. Vorst kan me nog niet zoveel schelen, maar je hebt momenteel in Nederland veel regen in de winter. En dat is niet zo prettig. Vochtig, dat is niet zo prettig. Bedankt voor de interview. Tot uw dienst. Tot uw dienst. Ik vond het zeer interessant. Andrea baru dari Kono. Kono Kono dari tempo. Baila monde. De pastor nada bom. Não era nego da mesa. No lugar kami sabay da mesa, sabay da mesa. Andrea zo'n mama ku tata na kita trabaho na dating. Não, na kusina desen de bebo. Kusina kumati, na kusina de bebo. Andrea tamel lanta tu. Na corta. Aha. Foi quartamente sem te bebida bai. Também da corta para dentro bo. Ya den baque la que corre. Era corre ya na pesna. Pesi je la duche nai. Ya llena con baba con nai, ya te conocí. Un latte correciendo un poco. Cucinarme en de bio, mi mamá con mi tata cocina. A mí también era un gusto cocina. Una vida mal dando a mí que la cocina. Não Andrea da cozinha of corta sem. Carpata, Washington. Foi o gano. Quem é dono de slabai tempo? Ele é Noel, não? É de não. De Broadway. De Broadway. Daqui que eu passei Sean Noel ali a morir na slabai daqui que eu passei. Bem, sabe o que eu passei? Bem vai walk.
Me vem mais morta tampouco. Pero Andrea está atrás, e tempo. Já pegar com minha gente, não dá corda sem de bebo. Não é da corda na roupa, não, precisa me vai dela. Pero o senhor não é que está tirando a tirei after que passa. Não. Fizeram não. Mulher é mulher. O corta mente sem de bibo, Andrea. Que hora temprano tá lá também corta sem de bibo? Bande o seu nai. Vai bande o seu nai. Llena todo. Ya no la decoración. La decoración está todo. Da corda, onde me dá? Tanto em mim. Tá bom, mas tá passa bom. Quem tá fitou e tempo na slava aí? É sempre aí, né, normal. Harry. Olha, tem um Jerry também, Jerry. O Jerry, guarda Harry. Pra mim, Harry, não é. Nada, nada, de bem. Quando anda trata e na da corta sem de bibo. Bom. Ana guarda. Seis florim, todo, essas seis florim, todo. Para todo. É lá decoração de todo. Que trabalho mais Andrea, se tem Andrea subida? A mim que me carbon. Sai na me dá que me carbon começar a tentar bicho. Dá baixeiro é mana cabrito. Veja pado boco na seco na coe burana na boche. Tá olha bicho aí, me dá estiva me carbon assim. Dá bom de bebida. Quando é tata com mama de Andrea? Ah, meu bocoda. Bocoda. Andrea tá indo pobre, sim? Assim, não dá para nada. Dá tempo com o cabelo, não coito, não, tudo. Cadê lá no cabrito também, antes? Antes de passar. Nada, mas vai cabelo grande. Ora Andrea era mais grande, Andrea casa, Andrea viva no norte ali. Não sabe. Da onde Andrea conhece casar? Nada bem brincona. É. Nada bem brincona. Nada tradem. Tradem Washington, clima carbon. Peitão, lá clima carbon. Peguei palho, seco, clima carbon, mas com homem. Ele morre também daqui, mas carbon? Compro laga carbon, viene saco. Mas é come. Mas é lamento de minha vida, me comer mal, começar. Que vai carbon com cobanado. Tem Andrea tá com a Ioana boa, não é? Mas já. Lá não, agora, Ba! Bueno. Andrea tá por fango Ioana também? Laga. Tem uma Ioana de mundo, Andrea? Mas já roupa mesmo. Bacana. Vai cedo. Na cedo. Lá é cedo mesmo da coisa não. Duas Ioana. Da come nada bebida, huevo, dame beso com. Essa poma, né? Cova dela, bezeira. Andrea come uma Ioana de Andrea subida. Ioana tem, tu comendo com força. Força. Ora Andrea ben viva de norte, Andrea. En el norte que gusta en de outro barrio, né? Andrea é problema, ora Andrea chega. Dia lá, pega chão abrindo o outro. Mas é de grande cava, não. É importante. Dá-lhe, mas dá-lhe. A comportada. Com que la papi um coisa com Andrea gusta? É uma irmã. Mas já não da minha irmã, mas só me dá um da dele, bom já um da dele. Men Andrea tem aqui uma carbon, Andrea corta sem de bibo, com Ioana. Que uma carbon, corta sem de bibo,
Ai, mas eu ficou melhor em vida. Para me criar mineiro. Me cuida, para minha mama não trata. Assim, Andrea tinha uma idade hopi alto ka ba 94 anos Andrea se cima pa. Até Joana né ajuda com Andrea a viva hopi sim. com balaga. Já começando. Eu me mira bem força, filho. Mucho na di tempo no Andrea tempo Andrea an lante mucho na di tem rincona aqui. Tá aqui nada divertir na mês com né. Pico. Era divertir na mês e mucho na antes né. Ah, mucha buena, mucha hombre. Ya nada, mucha hombre nada quema carbón. Cuida mucho mujer. Ai, sim. É tempo né me comandei Andrea da bom católico. Ai, sim, católico não está. Ah, Pastor na rincona mês quando anda ai, sim. Daí não me vai fazer nada, vai ser que pastor. Ai, sim, é cadê? tempo né me comandei tá de mais respeito pastor não. Balago. Sabem kasi ende. Sabem kasi ende tudo já bierna com na. Meu vou me confessar. Bem já bierna. Tu ele era rei. Para confessar, disse bem. Pastor tá visitar tu ele também na casa. Oh, Andrea, vai como Andrea tá gostando, Andrea su beta na não? Com balaga. Que sou de beta? Brão, São Pablo. Boca Chica. Ali é bordo lá, é bordo onde deita a mãe, que é aqui. Plato. Já bebê. Caixa doce, irmão. Ah, bem, fique. Antes também nada bebe, Andrea tá dal beta na fe. Tem Andrea tá young? Com balaga. Não bisa beta na bom para saúde, pero Andrea Era bom para a luma, minha bebê. Era bom para a luma, bebê, bebê. Ali me mal, me dá danada. Ali tem hora de fiesta. Nada para rum. Bate pinche, né? Leva mesa com, mas roda me cobre, que é que sempre lá já me fuma. Mas que fala, bo? Não nada não, não vai, leva cedo, vai mais cabelo, vai só ficar em palo, não vai dar borracha. Andrea tá dal beta pisa. Dá-me bedo, tranquilo. Mas tem um tipo Roma, tem Boca Chica ou São Pablo. São Pablo, me cuida mais, tem outro. Agora com bem bode pinche, vai, né? Dá bebê, quer que. Eu bebe, vira borracha. Andrea sa pai tem mascarada também de nossa linha, opa. Já ouvi, né? Balha, dá quase bisa, né? Que hora como é fiesta tá mascarada? Que hora tá começar? Começar, vamos de tocar. Antes como a vezes aqui, mas a rua aqui, ficou mais bom, não? A verdade ficou junto. É corrida bike só, carvão, dá nada. Pega assim aqui, beijo pro pai, conas na bem balha. Mas é bom, né? Nada bisa nossa linha tem milhão grupo de mascarada. Mascarada. É bom, sim. Como com Andrea aqui, gosta de dar um cigarrinha também de vez em quando, não? Também. É uma ceia, é uma pipa. Mas nem tem hora com mendigo, ceia, assim aqui, me dá uma pipa. Ela não dá com tabaco. É tempo, não era bem tabaco, não. Dá livre com coisa, dá com bom livre tabaco. Dá. Fique, me dá mês, fique, me dá mês. Não me tem uma. Uma bom.
Mas em aquele momento também está uma pipa antes. Antes, como el pipi barbada na parede, vai ser aqui. Qual é a pipa lá? Pipa Barbados, Barbada. nada do nome para não? Da conha, né? Ay, ya van a barbada, no, barbada, anda. Tem na contamos que eu tenho lá uma pipa de louça também, tá quase. Luego esa es una cosa que ibra. Es una calle ibra. De Nepal, quema la pa quema. Lo para vaya louça nai. Na quebra cai, pareu na cair na quebra. Um tipo de clay, não? Andrea tá uma cigarrinha também tempo né? Não, ainda. Onde cigarrinha que não, quando soldado, sim. Sim, lá nós me quer para Andrea demonstrar quando andava uma cigarrinha antes, porque quando Andrea pôr uma cigarrinha tem boca também, não? Sim. Sim, agora não sei como cigarrinha que nada, Andrea demonstrando. Ai, ai. Ai. Ora botar uma cigarrinha, daqui uma bolinha, Andrea com candela para dentro. Não. Até justo do bem. Ai. Senhoria, Ete que bom. Agora bom. candela, pô. Sim, candela pô. Ai, não me lembro. Vai ser aqui. Vamos senhoria. Para mim que mel em boca. Já esconde, uma dizer em boca. De como se esconder assim? Ah, sei. Oh, Andrea mo papi si orgi, no? O gago. Ainda queima deso. Oh, se que queimar la caída me dengue que menos. Mas me dá lá e caída me dengue. O de conta o médico com candela assim, não? De santo. Smaak para mim, Asmak. Então lenga, ou não? Lenga, como é Andrea dá lenga atrás? Não. Lenga que é com Não tá assim, opi, que é uma cigarrinha com candela na boca assim, não? Aham. O cigarro assim, não? O gago. Dame. Calia nai. Sabia se era só calia. Bom, na bom. Não, a minha uma um paque rondona. Uma eu andava quase sem mão. Uma queda vai. Muito bem. Outra tem um cigarrinha, né? Um cigarrinha preto também, não? Ah, La Fama. La Fama. Andava um pouco de ela, tem um pouco chica. Dá-lhe cigarrinha numa. Tá bom, Andrea, mas Andrea tá gostando de? Abogado. Pero aí isso acontece com o André, olha assim aqui para uma seguiria para dentro com o André, aqui mas André sua boca tem começamento? Nunca. Tem roupa queimada. Ah, queimada na lenha, não. Ah, não, você deu em boca. Anda queimada na lenha. Ah, nunca. A única coisa ainda passa mais assim, André, que me renda. Com. Vamos seguiria tem Ah, não, bem. Sim, André, da último ainda não acontece assim na mulher. Ah, sim, ele. André espera aquele nunca quando ele chega uma idade alta assim aqui, 94 anos.
me espera más. Acorda así. Ahora como hacía, hacía, cae popo, así. Nada de vamos. Quando seguiria Andrea da Padilla? Ora que. Era uma igreja que voy. Aquele é um mês, é caro. A noite de domingo dá uma unha. Esse aí deu o mês, peguei sonho, já paguei. Assim. Cada dinambla ya wesi pikula di oro. Viva na mi porta, mi po viva rubide. Dale tastimamiento, mi tambe tastimele. Dale tastimamiento, mi tambe tastimele. Y cuasina, mi pora asidalia. Tu dale a mirar los bandos, dale que mi ma. Yo me chale a mi tapai. Ni nada con mi pora regalado. Lo me lumabo un rey oro. Y ora por mi rey de babo, corta arriba a mí. Dale a